Ik ben al model en mensen zorgen me op een bepaalde manier. Ik wil graag dat mensen me oors zien als een sterke vrouw en net alleen maar als het plaats is model. Maar ik denk dat Reinoud het heel goed is in die film mij deel zetten kan als een individu. En daarom vind ik het heel leuk om me extra zien te laten. Dus zie ik die verdieping. Ja, en die modellen, ik vind het meer wel geweldig. Maar ik denk dat in acteren kun je nog iets meer zien laten van... Ja, dan kun je nog meer verdiepen in die personage en dan moet je er echt in zitten. En dat vind ik heel mooi om te doen. Doutzen Kroes woe alleen nog maar Omroep Friesland praten naar aanleiding van de persconferentie van Reinoud Oelemans over zijn nieuwste film Nova Sembla. Ze had een liedje, maar ze had ze zelfs een belangrijke rol. Ze speelt Catharina, de mooie dochter van Plantius, de man die het opdracht jouwt voor de expeditie, om langs de noordkant een alternatieve vaarroute te vinden naar de rijke handelsgebieden dat oorlog is. De hoofdrolspeler is verrelen op Catharina, dat ben ik. En het is eigenlijk een leefde die het eigenlijk net wezen mij. En hij gaat op paard met Willem Barends om een echte fan te worden. En hij komt weer om en dan zag ik een hele oude man en dan ben ik helemaal gek op hem. Robert de Hoog speelt die Gerrit de Veer. De Veer ging mooi omboord en houdt een skipjournaal bij, zodat we nou nog exact weten wat voor drama hem afspelen had op Nova Sembla. De verschrikkelijke kjeld, de ijsberen dat ze mooi vluchtje matten. Doutzen hoeft voor haar rol net naar IJsland, dit de opnames binnen. Maar Reinoud Oelemans, regisseur van Komt een vrouw bij de dokter, zocht een sterke vrouw en zegt dat in Doutzen Kroes. Als de verschrikkingen zo groot zijn en die kou zo enorm aanwezig is, dan moet je voelen dat Gerrit dat beeld met die heimelijke liefde die hij heeft, dat hem kracht geeft. Expeditieleider Willem Barends kwam van Skielge. Het verhaal had Oelemans van Liets Jonkje al fascineerd. Hier wordt de Nederlandse moraal concreet, zei er in een bevlogen presentatie. De 3D-film vertelt het verhaal van helden. Het gaat om terugzetten en het gaat over de leefde. Hoe leefde sprutsen? Doutzen is begin dat hij mem worden en dat gaat wel hier best. Ja, heel goed. Velen dat het heel goed en ik ben heel gelukkig en ik denk dat het meer extra wat extra's jouwt om te werken en een ding te doen. Het is heel bijzonder.